Come on, that money check, yeah, wait. The kick check, money in the check, money in the check, money in the check. Money check, money bend over there. Name of this one game, money name of in the game. Spelling them again, money spelled in the game. Doing them again, money spelled in the game. No sonara, no samara. Come, cara, nem nada, doe dagen. Doe maar roepen en we christen en we roepen dagen. In de dagelijkse vraag, met de dagelijkse praat, dagelijkse maanden. En we willen dagen, we willen vragen. Kom maar nog wat vragen, kom een beetje vragen. Let me laten. We praten, we willen nog wel laten. We willen onze praten. Alles komt goed, niet onze slapen. En de mensen kunnen niet meer slapen. We moeten nog gaan baten, we moeten nog gaan baten. En ik ken jou en je komt het liedje buiten. Je is naar buiten en je brengt het naar buiten en brengt het naar buiten.